Hey, ga je mee met ons circus? We gaan van dorp tot stad. Ja, ik heb daar veel applaus gehad. Ja, maar Giel, jij mag nu genieten van je rust. Eet maar lekker een appeltje dat je zo graag lust. Mm. Giel en Anne, Anne en Giel. Twee dikke vrienden, dat kun je wel zien. Altijd weer een nieuw verhaal. Dus lekker luisteren, allemaal. Ja! Oh, Giel, het is me eindelijk gelukt om een dubbele salto te maken. Goed, hè? Anne, ja. Morgen doe ik ook weer mee in de show. En dan maak ik een hele mooie grote sprong. Zo van... Tada! En dan zal iedereen voor me klappen. Oh, maar Giel, je weet toch, we doen geen dieren meer in de show. Geniet jij maar lekker van je oude dag, hè? Maar, oude dag? Maar geen dieren, geen show. Ik ga deze jurk eens even afmaken. Hé, hey, wat is dat nou voor herrie? Oh, ze zijn de grote kerstboom aan het opzetten. Kerstboom? Wat heeft een boom nou met kerst te maken? Nou, geen kerstcircus zonder een grote kerstboom. En trouwens, straks komen er allemaal lichtjes in die boom. Nou, ik vind het wel gezellig, hoor. Oh. Ik denk dat die af is. Wat vind je ervan, Giel? Denk je dat die past? Nee, maar ik trek hem toch ook niet aan? Oh. Ik denk dat er iemand moe is. Nee hoor. Eerst nog een verhaal. Eerst nog een verhaal? Ja, met een ezel. Met een ezel? Ja. Nou, dat kan ik niet beloven hoor. Ah, zonder ezel hoef ik niet. Oké, nou goed. We zullen zien. Ik neem je mee naar een land hier ver vandaan. Een verhaal van lang geleden. Deze keer het verhaal van kerst over Jozef, Maria en de engel. Kijk, dit is Jozef. Jozef is een timmerman en hij woont in Nazareth. Maria, die woont daar ook. Omdat Jozef Maria zo lief vindt, maakt hij voor haar een groot rood houten hart. Ze gaan bijna trouwen. Ja, dan komt er een groot feest met lekker veel appeltjes. Op een dag krijgt Maria wel heel bijzonder bezoek. Niet van een mens, nee, ook niet van een dier. Oh, stop. Anne, laat mij dit verhaal maar vertellen. Oh? Ja, je vergeet de helft. Wat vergeet ik dan precies, Giel? Mij natuurlijk. Maria geeft mij een mand vol lekkere appeltjes, omdat ze mij zo lief vindt. En ze aait me over mijn ezelsoren. Oh, maar Giel, wacht even. Volgens mij haal jij twee personen door elkaar, hoor. Want er komt geen ezel op bezoek, maar een engel. De engel is een helper van God. Hij zegt, hallo Maria, God is bij je en hij zal iets moois voor je doen. Wat bedoelt hij, zegt Maria. Wees maar niet bang, zegt de engel. God zal jou een bijzondere baby in je buik geven. De baby moet je Jezus noemen. Jezus zal heel belangrijk zijn. Ze zullen hem ook de Zoon van God noemen. De volgende dag ren ik naar Jozef om hem het goede nieuws te vertellen. Jozef, gefeliciteerd, zeg ik. Jozef? Jozef, hey, stop nou eens met zagen. Gefeliciteerd,
zeg ik nog maar een keer. Waarmee? Vraagt Jozef. Nou, Maria krijgt een baby, zeg ik. Wat een onzin, zegt Jozef. Maar het is echt waar. Echt niet, zegt Jozef. Echt wel, zeg ik. Echt? Vraagt Jozef. Ja, leuk hè, zeg ik. Maria en ik zouden gaan trouwen. En dan zouden we samen een kind krijgen. Oh, zeg ik. Maar als Maria nu al een kind in haar buik heeft dat niet van mij is, dan wil ik ook niet met haar trouwen. Jozef is zo boos en verdrietig dat hij het hart doormidden zaagt dat hij voor Maria had gemaakt. En het feest dan, roep ik. Oh, daar gaat mijn feest. Hé! Hey. Ja, maar Giel, er staat in dit Bijbelverhaal toch helemaal niets over een ezel? Oh. Dan wordt het nacht. Jozef droomt over een engel. De engel zegt tegen Jozef: Jozef, Maria is zwanger. Ze krijgt niet zomaar een kind, maar dit kind is een kind van God. En God wil juist dat jij trouwt met Maria. De volgende ochtend loopt Jozef meteen naar Maria toe. En hij zegt: Maria, ik ga nog steeds met je trouwen hoor. En dan zorgen we samen voor het kind van God. Hè, en het feest kan dus gewoon doorgaan. En Jozef trouwt met Maria. Oh. Ah. Feestje! Nou, Giel, wat een avontuur was dat, hè? Maar er zat wel weinig ezel in. Nou, ze zijn klaar. Tijd om de lichtjes van de kerstboom aan te doen. Oh, mooi is hij, hè? Oh, eindelijk stil. Slaap lekker, Giel. Morgen weer een verhaal? Altijd weer een nieuw verhaal. Lekker slaap.